De zomer is in aantocht, dat is voor zo dadelijk. Eerst meer nieuws over de gigantische fraude met zonnepanelen in Limburg. Er dreigt een monsterproces nadat bij minstens 1000 Limburgse particulieren en bedrijven massale fraude met zonnepanelen is vastgesteld. En dat is nog maar het topje van de ijsberg. Dat zegt toch Jos Liebes van netwerkbeheerder Infrax. Ook de andere netwerkbeheerder, Eandis, gaat vanaf nu meer controleren op fraude met zonnepanelen nadat het vorig jaar voor meer dan €600.000 is opgelicht. Nog nooit werd in onze provincie op zo'n grootschalige manier fraude gepleegd. Gisteren berichten we al dat minstens 1000 Limburgse particulieren en bedrijven gesjoemeld hebben met de subsidies voor hun zonnepanelen. Vandaag wordt duidelijk dat dit nog maar het topje van de ijsberg is. Jos Liebes van netwerkbeheerder Infrax, die de fraude aan het licht bracht, zegt wel dat deze praktijken niet enkel in Limburg voorkomen. Het is zo, het lijkt nu alsof het eigenlijk alleen in Limburg het geval is en alsof alle fraudeurs in Limburg wonen. Dat is natuurlijk niet zo. Wij doen een onderzoek. Infrax is meer dan Limburg. En wij doen een onderzoek in heel ons gebied. En ik hoor nu ook dat onze collega's ook de fraude willen aanpakken. Dat is een goede zaak. Dat moet overal gebeuren. En er zal allicht nog meer boven komen wanneer we verder gaan zoeken. Het parket van Limburg heeft in de zaak 6 personen opgepakt. 5 van hen zijn aangehouden en verschijnen morgen voor de raadkamer. Maar niet alleen zij riskeren een straf. De nu al minstens 1000 Limburgse particulieren en bedrijven zullen mogen opdraaien voor de fraude. Voor de verschillende strafrechtelijke inbreuken die de fraude uitmaken, riskeren zowel installateurs, controleurs als eigenaars van zonnepanelen maximum 5 jaar cel. En dat voor de correctionele rechtbank. Een monsterproces met 1000 beklaagden is dus mogelijk, al zal wel een groot deel een middelijke schikking in de bus krijgen. Volgens Infrax kan de totale fraude oplopen tot €15 miljoen. Naast Infrax gaat ook de andere netwerkbeheerder, Eandis, meer controleren op fraude met zonnepanelen. Zo werd Eandis vorig jaar voor €600.000 opgelicht. En dat door installateurs en keurders die knoeiden met attesten. En dat deden ze op een creatieve manier. Er zijn allerlei creatieve ideeën geweest, datums die vervalst zijn of die niet juist zijn ingevuld. Maar het is in sommige gevallen zeer extreem. We hebben zelfs registraties van panelen die er effectief niet liggen wanneer we gaan kijken.